Hoi, welkom dat je naar mijn blog kijkt. Ik zit vandaag lekker in mijn onesie, want het is zondag. Dus vandaag lekker luie dag. Ik ga niet zoveel doen. Maar ik ga jullie wel vertellen hoe je havermelk kunt maken. En dan wel op 2 manieren. Namelijk met de Schuvamix. Dat is dit apparaat. Dus het is een pers voor de laatste stap. En een filter, zodat je de melk kan scheiden van de rest. En de kom. Deze Schuvamix is een originele Schuvamix en die kost €50. En omdat ik mijn blog wel budget wil maken, is het nog wel een behoorlijk bedrag om zo'n mix aan te schaffen. En daarom ga ik het vandaag vergelijken met mijn studentenmethode, namelijk met een Penty. Ik ga dadelijk in de keuken filmen hoe je het moet doen. Dan zie je het verschil. En ik zal daarna ook nog even uitleggen wat nou precies de voor- en nadelen zijn van de Schuvamix en met de Penty.
je met de panty, dus al kon zien, kun je best wel makkelijk gewoon de vezels scheiden van de melk. Alleen je moet hem wel goed uitknijpen. En het nadeel van de panty is wel dat je hem ook echt goed moet hebben gewassen. Want anders gaat er een wasmiddelsmaakje aan zitten. Dat wil je niet. Het andere nadeel van een panty vind ik wel dat je hem minder makkelijk schoon krijgt nadat je de melk hebt gemaakt. Maar verder kun je gewoon makkelijk de melk maken. En heb je wel, wat ik dan weer een nadeel vind, iets meer afwas. De Juvamix, als die in je ijskast past, wat bij ons niet gaat, maar misschien bij mij thuis straks wel, is het super makkelijk, want je kunt hem gewoon hierin laten weken, dan afspoelen, weer nieuw water erbij, mixen en dan platstampen om de melk te krijgen. Dus wat dat betreft heb je hier dus eigenlijk wel minder afwas mee. En het goede voordeel is dat nu bij de Lidl een Juvamix voor 10 euro te krijgen is in plaats van 50 euro. Dat is een namaak. Het is zelfs 2 liter. Dit is 1 liter Juvamix. Maar ik heb die nog niet binnengekregen, dus ik weet niet of de kwaliteit hetzelfde is. Maar daar zal ik later ook nog wel een blogje over schrijven. Een Juvamix origineel is heel duur aan aanschaffen. En ik zelf vind het met de panty methode eigenlijk net zo goed. Dus ik zou voor mijn budget niet een Juvamix aanschaffen. Nu heb ik dat die van de Lidl aangeschaft. Dus ik ga kijken of die goed is als die binnen is gekomen. Maar ik zelf zou niet een Juvamix aanschaffen.